Hele goedemorgen. Eentje is helemaal aan het genieten deze ochtend. Ben aan het doen, joh. Ben aan Aan het eten. het Oh. doen. Ik ben eentje aan het genieten. Ben vanochtend aan de chiropractor geweest, heb ik dat gezegd? Nee. Ze hebben mijn ziel gekraakt. Het is vandaag zaterdag. Ik kom net uit de douche. Ik ga me snel klaarmaken, want ik heb zo'n leuke afspraakje. Zo, ik ben klaar met mijn haar. Zo goed als klaar met mijn haar. Oh, heerlijk. En dan komt dit moment. Dat maakt me echt blij dat ik geen mascara hoef te doen. Heerlijk. Ik ga aandoen mijn nieuwe trui van Chic Girl. Gewoon een doodsimpele zwarte broek van Primark. Kijk, weer zo is dat ik eigenlijk. Ja, waar ik eigenlijk zo'n 20 stuk van heb of zo. Ik ga helemaal stuk. Maar ja, er zit iets andere details. Zo, inmiddels heb ik me al klaargemaakt. Wat ik heb gedaan, haar gedaan en mijn outfit aangedaan. Ik heb een truitje aan van Chic Girl. Zwarte broek van de Primark. En mijn Bershka. Laarzen, die zijn echt heel erg chill. Ik zit inmiddels in de auto. Het is echt zo'n rot weer. Ik weet niet of jullie de wind kunnen horen, maar het is echt niet normaal. Ik kijk net naar buiten en ik zag gewoon een hond bijna gewoon wegvliegen. Het is gewoon echt abnormaal het weer. Ik ben trouwens onderweg naar Pierre. Ik ga daar lunchen met Marinke en Honey voor de verjaardag van Marinke. Dus ik heb er echt heel veel zin in. Wat ik nog wil zeggen, Marinke is dus een personal body coach. En die doet het nu al 3, 4 jaar of zo. En ik heb ook nog samen met haar gewerkt. En ik was altijd zo onder de indruk van hoe gezond zij at. En ja, ze wou nooit cheaten met mij. Ik zei altijd van, kom Marinke, we gaan een snack halen. Wat dan ook. Ze zei altijd, nee. Ik ben heel erg bezig met mijn eetschema en zo. En dat vond ik altijd zo knap. En laatst kreeg ik zo'n app van haar van, Miri, je bent echt goed bezig. Ik zie je vlogs nu. Echt heel erg knap. Dus ik ben echt heel erg trots op mezelf als Marinke dat tegen mij zegt. Want ik had haar echt heel vaak geappt van, ja, Marinke, wil je me alsjeblieft helpen? Het lukt me echt niet, bla bla bla. En nu, ja, toch op eigen houtje gedaan. Yay, ik heb echt zin om Marinke te zien, want ik heb haar echt een tijdje weer niet gezien, man. Serieus, jongens. 1 uur afgesproken. Besef de timing. Ik ben net aangekomen. Mijn haar zit echt niet. Ik heb het gewassen, zo lelijk en plat. Maar ik moest echt heel lang zoeken naar een parkeerplek hier. Want er is markt vandaag. Het is gewoon super druk. Het is zaterdag. Ik moest zo lang zoeken naar een parkeerplek. Heb ik eindelijk een parkeerplek gevonden. Ik kwam er zo moeilijk in. Maar dit was echt mijn enige optie. Dus ik moest hier gewoon even wat lang over doen. Maar ik sta er. Ik ben inmiddels bij Pierre met Marink en Honey. Ze heeft even laten kaart aan kijken of we allemaal gaan bestellen. Want dan komt het niet echt uit. Er is echt heel veel keuze hier. Zoals ik kan hier echt zoveel bestellen. Het ziet er echt heerlijk uit. Ik heb een heerlijke zeebaars besteld. Het ziet er zo goed uit. Dankjewel. En Honey en Marink hebben een 12 uurtje. Lekker hoor. Net klaar met eten. Was echt lekker. Alleen ik zit echt totaal niet vol. Ik ga straks nog even ergens lekker snacken. Ik ben nu met Hon en wij gaan even samen naar de stad. Want ik wil even langs de Zara voor de vakantie. Misschien dat ik nog een leuke outfit of zo kan scoren. Ik ben net thuis en wij zijn even de spullen aan het klaarleggen voor de katten. Want die gaan even 4 dagen naar Honey toe. Terwijl wij dus naar Barcelona gaan. Dus moeten we even alles even voorbereiden. Wat dan maar in. Dina gaat daarin. Tot nu toe heeft ze eigenlijk alleen maar los in de auto gezeten, maar het gaat niet meer door. En Lira gaat hierin. Ik heb aan de andere kant nog de voer, kattenbakvulling. Wat heb ik nog meer? Ook natte voer erbij. Deze tas past wel bij Dina, hè? Grijs. Oh, ga haar nu al erin doen. Oh, waar is ze? Dina! Nou jongens, we zijn lekker op stap met ons gezinnetje. Je ziet Lira niet. Hi! Oh, zo lief. Ja. Lieverd. Inmiddels met Nasje in de auto. En wij gaan onze kindjes wegbrengen naar de oppas. Dat is wel schattig. Als we 2 kindjes achter hebben in een maxi cozy of zo. Echt cute. En ze huilen of klagen eigenlijk ook helemaal niet. Ze zijn eigenlijk gewoon heel erg chill en stil. Ze slapen gewoon. Ja, echt lief eigenlijk. Slapen ze? Ja, die neemt niet op. Nee, die kijken zeker om zich heen. Ik ben echt zo benieuwd hoe ze aan het kijken is. Nou,
ik kan haar echt niet zien. Dienaar! Dienaar! We hebben onze katjes afgezet, zo maar het echt niet. En we hebben de wasjes opgehaald. En we hebben nu echt zoveel trek dat wij gewoon weer bij Elefano's gaan eten. Ik heb echt zoveel zin in. En Nessie ook. Dus een dagje voordat we naar Barcelona gaan, lekker eten. Gezellig, hè, Nes? Gezellig. We zijn allebei ook echt zo heel erg suf. Maar dat komt omdat we gisteren niet zo goed hebben geslapen. En ik heb gisteren nacht nog... Ik zeg eerlijk, weet je waarom ik gisteren niet goed heb geslapen? Mm. Ik had gisteren op Facebook naar die filmpje gekeken. Ja. Van wat in Nieuw-Zeeland was gebeurd. Ik zei toch dat tegen jou? Je moet dat niet zien. Ja, ik weet. Maar je bent toch nieuwsgierig. Ja, maar ja, dat ik kon gewoon echt niet slapen, man. Ik ontwijk die dingen altijd, omdat ik daar heel verdrietig van word. Ja, ik was ook echt oprecht gewoon verdrietig gisteren, man. En ik ga er ook over dromen, maar ik... Ja, wij zijn denk ik ook daar een beetje gevoelig voor. Daar moet je gewoon niet naar kijken. Ik heb voor mezelf besloten om zulke dingen gewoon niet meer te zien. Ja. Ik heb het artikel wel gelezen, ja, en dan voel je meteen... Je voelt je al meteen kut, ja. Weet je wel? En dan als beelden. Je het ziet, hè, zo harteloos. Hoe die, ja. Dat is echt belachelijk, man. Je moet wel harteloos zijn, wil je zoiets ja, doen, hè? Dat is echt niet normaal. Echt belachelijk, man. Echt. Echt heel maar ik wil erg. Echt niet van slapen, man. Ik heb er gewoon over gedroomd en shit, man. Dat is echt lijp, man. Ja, echt, echt rot. Nou, jongens, onze vaste keuzes van het menu altijd. Gozi. Bamje. Dat is dus okra en lamsvlees. En lekkere slaatjes. Ik ben net thuis. Ik ga nu even het huis een beetje schoonmaken, zodat we het schoon achterlaten. En daarna ga ik mijn tas inpakken samen met Nessie. Ik mis mijn katjes echt zo erg in het huis. Het is echt zo leeg zonder hun. Gewoon echt niet normaal. Oh. Echt geen zin om op te ruimen, maar ik moet wel. Echt. Ik wil niet met een vies huis naar Barcelona. Mijn huis is eigenlijk helemaal niet vies. Ik moet alleen de vaat doen en tweede. En de wasjes zijn gelukkig gedaan. Oh, daar ben ik echt zo blij mee. Anders moest ik dus nu vandaag nog 6 wasjes doen. Ik had er echt geen zin in. En ja. Ik was nog even vergeten. Ik natuurlijk wel vooruit moet lopen met mijn vlogs. Als ik naar Barcelona ga. En dat ik eigenlijk vandaag nog 4 vlogs moet editen. En ik heb de timing. Wij zijn even naar de supermarkt geweest. En we hebben het gehaald voor in mijn koffer. Walnoten, pure chocola voor Nessie en pure chocola voor mij. En speciale crackers voor mij, want anders ga ik echt niet vol zitten zonder brood. Dus deze gaat ook mee. Ik heb voor de rest mijn kipdoekjes. Even schoonmaakdoekjes gehad, want ik ben nu aan het schoonmaken. Jongens, een beetje opgeruimd. Een beetje schoongemaakt. Vaat opgeruimd. Ik ben een beetje down, want ik heb net zo'n plastrip geplast. En ik ben dus niet meer in ketose. En nu wist ik het stiekem al een beetje. Kijk, ik doe mijn dieet sowieso heel goed. Ik eet sowieso geen suikers. Geen koolhydraten. Ik heb echt niks raars gegeten. Maar ik heb zeg maar niet gelet op hoeveelheden. Dus ik at dan bijvoorbeeld pure chocola. Nou ja, ik mag daar een klein stukje van. Maar ik kan dat dus niet. En hetzelfde geldt voor aardbei. Ik mag er een paar. En ik had bijna soms een hele pak op. Dus dan ging dat natuurlijk niet helemaal goed. Dus morgen start ik weer helemaal... Goed, goed, goed. Ik ben wel een beetje teleurgesteld. Dit is jouw vlog. Dat is goed. Ik vind dat jij je liefde moet verklaren aan mij. Nee. Jawel, vandaag moet je echt. Ik ben echt niet in de moed. Oké, maar zeg tenminste één lieve ding tegen mij. Ik ben geweldig. Jij meent het niet. Kijk. Klaar. Gulli Frischie, nu in de vlog. Ik ga... vind het geweldig. That's it? Ja, that's it voor vandaag. I speak to you tomorrow. Yes? Yes. Zeker yes? Yes. Oké. Okay. Yes. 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 Ik ga nu even mijn koffer inpakken. Ik heb het nog niet gedaan. Even kijken. Ik weet alleen niet goed wat ik mee moet nemen. Ik was vandaag eens naar de Zara geweest. En ik heb helemaal niks leuks gezien daar. Dus ik heb eigenlijk sowieso niks nieuws. Maar ik heb nog wel een paar dingen die ik nog niet heb aangedaan. Omdat ik het toch niet zo leuk vond. Maar misschien in combinatie met andere leuke dingen dat ik het wel kan dragen. Bijvoorbeeld, ik laat jullie even zien. Ik heb een tijdje geleden... Even kijken. Ik leg jullie even hier neer. Een tijdje geleden heb ik bijvoorbeeld deze rok gehaald van de Zara. Maar ik heb het nooit aangedaan. En ja, hij is gewoon nog nieuw. En toen was ik vandaag bij de Zara. Ik heb deze voor 30 euro gehaald. En hij was al afgeprijsd naar 15 euro.
dan weet je eigenlijk wel gewoon dat je veel slaap bent met iets dragen. Dus ik ga even snel inpakken. Ik ga kijken wat er allemaal nog is wat ik nog niet heb aangedaan. En dan hoop ik dat ik heel leuke outfitjes heb voor Barcelona. Mijn koffer is een soort van half ingepakt. Ik heb echt een paar leuke dingetjes gevonden in de kast. Maar ik heb eigenlijk dus helemaal geen setjes. Ik hoop echt dat ik er wat van kan maken daar. Anders heb ik echt gewoon veel pech deze vakantie. Ik heb trouwens een nieuwe geurtje mee van Michael Kors. Volgens mij is die niet eens meer nieuw. Maar ik had die een tijdje geleden gekregen. En ik ging hem net opspuiten en hij ruikt echt fucking lekker. En ik heb een nieuw toilettasje van de Primark. En ik vond hem echt super leuk. Dus die heb ik gehaald en die ga ik zo vullen met al mijn make-up. Kom ik er net achter dat ik was vergeten om in te checken bij Transavia. Maar dat moest ik al lang hebben gedaan. Dus ik ging net even kijken en alle beschikbare plekken waren in principe gereserveerd. Het hele vliegtuig zat al vol. Behalve twee plekken helemaal vooraan heb je extra beenruimte. Daar moet je dus ook extra voor betalen. En dat waren de enige plekken waar ik, ja, waar ik nog voor kon inchecken. Maar dan moest ik wel €100 extra voor betalen heen en terug. Nou, ik vind het echt fucking onzin. Het hele vliegtuig was wel helemaal vol. Dus ik had niet zoveel. Ja, ik had gewoon geen optie meer. Ik had geen andere optie meer. Dus heb ik het gewoon gedaan. Maar ik vind het wel een beetje balen, want ja, we vliegen met Transavia. De tickets waren al niet zo heel erg duur, dus dat vind ik echt gewoon bullshit. Maar ja, goed, maakt niet uit. Ik was gewoon bang dat het vliegtuig dan overboekt was. En we dan daar zouden aankomen, dat we dan de volgende vlucht of zo pas moesten nemen. Maar ja, dan mis ik al een hele dag en we zijn er maar 3-4 dagen. Dus ik dacht, ik ga het gewoon boeken. Zo, ik ben net klaar met editen. Ik heb 4-5 vlogs geëdit. Dus daar ben ik gelukkig vanaf en over mee met druk over te maken. Ik ben nu lekker eten aan het opwarmen. Ik ga even nog zo lekker eten. En daarna ga ik rustig aan naar bed. Ik hoop dat jullie deze vlog leuk vinden. En ik zie jullie morgen weer. Doeg!